El fondo de AOV cada viaja está a ser discutido y evaluado, y lo que ahora arriba mesa está para a edad de pensión para 65 años. Cámara de Comercio también tiene su opinión tocante de eso aquí. El aumento de edad de pensión está uno de discusión para varios tiempos y para diferentes gremios. Es aquí como que lo toca la comunidad de Aruba completo. De Kamer van Koophandel die heeft eigenlijk al jaren, dus riant voor mijn bestuursperiode, zelfs mijn voorgangers hebben het ook altijd gezegd, in alle rapporten waren daar, dat de leeftijd omhoog moest. En dat heeft niet zozeer dat wij zo graag willen dat de leeftijd omhoog gaat. Het heeft alles mee te maken dat je x aantal jaren betaalt. Er is een verwachting van dat je x aantal jaren betaalt als mensen stoppen met werken. En dat is ongeveer historisch 8 jaar, 9 jaar nadat je bent opgehouden met werk. Tot dan krijg je het gemiddeld. Dus één persoon gaat misschien eerder, komt overlijden, de ander gaat langer mee. Maar de gemiddelde is dan ongeveer ergens tussen 8 en 9 jaar. Na Aruba, persona nang tabiba más largo. Y significa que el término con persona lo recibía AOV ta uno más largo. Também não se queda confrontar com pessoas que abin dia for para trabalhar e também tabin na remarque para receber a AOV. Tudo isso aqui tem influência arriba e fondo. Het gemiddelde waarop een man komt te overlijden op Aruba is ongeveer 75 jaar en een vrouw ongeveer 78 jaar. Dat betekent dat je 15 jaar of 18 jaar AOV gaat krijgen. En we hebben een heel groot groep ook die plotseling met AOV gaan. Dat heeft te maken dat we in de jaren 90 mensen uit het buitenland hier zijn komen werken. Dus wat wij krijgen is nu dat wij op deze leeftijd zullen wij de AOV niet kunnen betalen. Er is gewoon een tekort. En ook al zou er een overschot zijn, er zal in de toekomst weer een tekort ontstaan. Dus de enige methode is dat jij in een bandbreedte van tussen 9 en 10 jaar of 8 en 9 jaar blijft. En dat zou dus aanzienlijk hoger moeten zijn, maar het is gewoon onmenselijk. Dus wij hebben gezegd als Kamer, laten we naar 65 jaar gaan. Wat iedereen om ons heen doet en in Europa. En het moet niet vergeten, onze ziektekostenverzekering zorgt ervoor dat er nu ook mensen gezonder zijn, iets langer meegaan in het leven ook. En dat heeft allemaal mee te maken dat wij daardoor ook langer leven. En het feit dat we langer leven, moeten we ook realiseren dat we misschien langer moeten werken. Ja viernes último, Kamer van Koophandel junto con otro gremio nang Lomestera firma un protocolo de AOV, pero es aquí no a toma lugar. El director ta amplia más Ribesaki. Wij zouden die avond tekenen, althans dat was de bedoeling, maar het was al heel duidelijk dat er heel veel mensen en vooral organisaties nog hun twijfels hadden. En het protocol was veel langer dan over AOV. En heel veel dingen uit het protocol, hoe dat vrijdag lag, waren niet besproken. En dat verraste mij ook niet zozeer dat er daardoor organisaties waren die zeiden van nou, dat gaan wij niet tekenen. Er ligt nu een protocol. Vandaag is het gewoon een vereenvoudigde versie gestuurd naar degenen die allemaal deelnemen. En op basis daarvan gaan wij dus nog een keer kijken of er dan wel ondersteuning is. Dat gaat dan, het protocol gaat specifiek alleen over AOV. El director avisa que AOV nota un pensión que cada persona te crea of acumula para su mes. Esta un pensión que están trabajando ahora, te paga para están que llega a edad de 60 años. Y la idea está que en futuro están que ahora está pagando, ahora anan llega a edad de pensión, es generación nueva, es generación joven. Lo mestre paga para esa aquí.